heeft zich ooit afgevraagd waarom de grootste genieën van de mensheid mannen waren die hun meest intieme energieën als heilige schatten begie. Waarom liefden Leonardo da Vinci, Nikola Tesla, Isaac Newton en zoveel andere titanen van de menselijke schepping in leven van ogenschijnlijke seksuele onthouding, terwijl ze intellectuele imperiums boden die tot op de dag van vandaag voortduren? Is het toeval dat degenen die de buitenwereld beheerst hadden, eerst hun meest primitieve impulsen onder controle kregen? Of bestaat een verborgen connectie in geheime alchemie tussen het bewaren van de vitale zaad en het ontwaken van het sluimerende genie? Het antwoord staat niet in zelfhulpboeken of holle motivatiepraatjes die onze tijd overspoelen. Het berust in de diepte van de oude wijsheid, in wat de Stoïciënen absoluut zelfbeheersing noemden, en wat Napoleon Hill in zijn geschriften onthulde als de krachtigste bron van transmuteerbare energie die de mens kent, de seksuele kracht, maar niet de seksuele kracht zoals de moderne wereld die begrijpt, niet als vluchtig plezier, niet als momentane ontsnapping, niet als ongebradelde dwang. We hebben het over seksuele energie als kosmische brandstof, als heilig vuur, als de essentie van de scheppende kracht, die universums in beweging brengt en slapende goden in het menselijk lichaam ontwaakt. We leven in een samenleving die ons heeft geleerd om verlangen te zien als vermomde zwakte, die ons heeft geconditioneerd om te geloven dat constante ontlading van seksuele spanning synoniem is met gezondheid en moderniteit. We zijn geprogrammeerd om te geloven dat onderdrukking neurose is, dat beheersing archaïsch is, dat bewaren pathologisch is, maar wat als deze hele programmering de grootste misleiding van de hedendaagse beschaving is, en wat als de ware revolutie niet seksuele bevrijding is, maar de bewuste transmutatie van deze oerenergie in creatieve kracht, in persoonlijke magnetisme, in gemanifesteerde genialiteit. Het stoïcisme leert ons dat de werkelijk vrije mens degene is, die geen slaaf van zijn verlangens is, maar de absolute heer van zijn passies, niet omdat hij ze ontkent of met geweld onderdrukt, maar omdat hij ze in hun diepste essentie begrijpt en ze herleidt naar hogere doelen. Seneca, Marcus Aurelius, Epictetus, ze begrijpen allemaal dat er een enorm verschil bestaat tussen de man die wordt gedreven door zijn impulsen en degene die zijn impulsen bewust beweegt. De eerste is een marionet van de omstandigheden, een blad in de wind, een vermomde slaaf. De tweede is een architect van werkelijkheden, een schepper van bestemmingen, een keizer van zichzelf. Maar om de verborgen kracht in zadertentie echt te begrijpen, moeten we duiken in de diepe wateren van de menselijke psyche en erkennen dat alle seksuele energie in haar puurste vorm creatieve energie is. Het is dezelfde kracht die een zaadje de aarde laat doorbreken en zich in een majestueuze boom verandert, die een embryo laat ontwikkelen tot een complex mens, die planeten in hun banen houdt en sterren laat branden in het oneindige heelal. Wanneer een man compulsief ejaculeert, verliest hij niet alleen lichaamsvloeistoffen. Hij verstrooit de kracht die hem in een roos zou kunnen veranderen. Napoleon Hill ontdekte door decennia van onderzoek met de meest succesvolle mannen van zijn tijd dat ze allemaal een gemeenschappelijke deler hadden: de bewuste controle over hun seksuele energie. Het waren geen aseksuele of onderdrukte mannen, maar mannen die hadden geleerd om deze vulkanische energie te kanaliseren naar de schepping van imperiums, kunstwerken, wetenschappelijke ontdekkingen en prestaties die het gewone overstegen. Ze hadden het geheim van transmutatie ontdekt, de kunst om lood in hout te veranderen, impuls in doel, verlangen in kracht, compulsieve masturbatie, die stille verslaving die miljoenen moderne mannen achtervolgt, is het exacte tegenovergestelde van deze transmutatie. Het is de verspilling van de levenskracht, het constante lekken van de energie die zou moeten worden opgebouwd en geconcentreerd voor grote prestaties. Elke onnodige ejaculatie is als een energetische bloeding, een gat in het reservoir van persoonlijke kracht,
en kortsluiting in het zenuwstelsel dat creatieve elektriciteit naar de hogere centra van het bewustzijn zou moeten leiden. Stel je voor dat je zenuwstelsel een complex elektrisch netwerk is. Seksuele energie, wanneer bewaard en getransmuteerd, steekt als een krachtige elektrische stroom door de ruggengraat. Het brein voedt met een spanning die weinig mannen ooit hebben ervaren. Het is deze extra spanning die de intuïtie ontwaakt, het redeneren versnelt, de persoonlijkheid magnetiseert, gewone woorden in hypnotische toespraken verandert, waardoor geniale ideeën uit het niets opkomen als lichtstralen, die de mentale duisternis doorsneden. Maar wanneer deze energie constant wordt ontladen door masturbatie of compulsieve seks, werkt het systeem altijd op lage spanning. De man leeft in een chronische mentale mist, zijn intuïtie blijft slapen, zijn aanwezigheid wordt dof, zijn woorden missen magnetische kracht. Hij wordt gewoon voorspelbaar, gemakkelijk te vergeten. Niet omdat hij geen potentieel heeft, maar omdat hij constant de brandstof afvoert die zijn grootheid zou voeden. De oude Stoïcijnse filosofen begrepen dit intuïtief. Voor hen was seksuele onthouding geen religieus moralisme of neurotische repressie, het was een machtsstrategie. Het was het verschil tussen een gewone man zijn en een uitzonderlijke man zijn. Het was het verschil tussen leven op het oppervlak van het bestaan en duiken in de diepten van het menselijk potentieel. Marcus Aurelius bewaarde zijn seksuele energie niet uit angst voor plezier, maar uit liefde voor excellentie. Hij wist dat elke druppel zaad niet alleen voortplantingscellen bevatte, maar kosmische informatie, geconcentreerde energie, pure kracht. De moderne wetenschap begint, zij het aarzelen te bevestigen wat de oude wezen altijd al wisten. Menselijk zaadvocht bevat buitengewone concentraties van zink, magnesium, calcium, kalium, B-vitamines, hoogwaardige eiwitten en een overvloed aan andere voedingsstoffen, die essentieel zijn voor de optimale werking van het zenuwstelsel en de hersenen. Wanneer een man vaak ejaculeert, verliest hij niet alleen deze voedingsstoffen, hij dwingt zijn lichaam tot constant aanvullen, waardoor hij vitale energie afleidt, die zou kunnen worden gebruikt voor hogere mentale processen, verhoogde creativiteit en de manifestatie van latente potentiëlen. Maar de nutritionele dimensie is slechts het topje van de ijsberg. De echte revolutie vindt plaats op het subtiele energievlak, in wat de ouden het etherische lichaam of vitale lichaam noemden. Wanneer de seksuele energie gedurende lange tijd wordt bewaard, stagneert deze niet in de geslachtsorganen. Deze wordt op natuurlijke wijze getransmuteerd en herverdeeld over het hele energiesysteem van het lichaam. Het steekt door de wervelkolom, voedt de hogere energiecentra, versterkt de intuïtie, wekt slijmerende psychische vermogens en transformeert letterlijk de hersenchemie. Op dit punt wordt onze reis echt transformerend, en daarom moet ik even pauzeren om je uit te nodigen deel te nemen aan deze stille revolutie die gaande is. Als deze inhoud iets diepgaands in je raakt, als je waarheden herkent die je ziel altijd al wist, maar die je geest nog niet begrepen had, dan moet je je nu meteen abonneren op dit kanaal en alle meldingen activeren. Want wat we hier onderzoeken zijn niet alleen theoretische concepten, het zijn praktische sleutels tot het ontwaken van je hoogste potentieel. Elke video die ik publiceer is een diepere duik in deze innerlijke alchemie die je leven radicaal kan veranderen. Laat deze informatie niet verloren gaan in de oneindige oceaan van oppervlakkig internetmateriaal. Word onderdeel van deze gemeenschap van mannen die de verloren geheimen van de ware mannelijkheid herontdekt. Abonneer je nu, want jouw evolutie kan niet wachten. Seksuele transmutatie is geen proces dat van de ene op de andere dag gebeurt. Het is een reis van zelfkennis, die ijzeren discipline, engelen geduld en de moed van een leeuw vereist. Want in het begin, wanneer je besluit te stoppen met het verspillen van je vitale energie door compulsieve masturbatie,
raakt je zenuwstelsel in een soort energetische onthoudingsverschijnselen. Je lichaam, gewend aan de verslavende cyclus van spanning en ontlading, begint te schreeuwen om onmiddellijke bevrediging. Je geest, geprogrammeerd op het zoeken naar gemakkelijk plezier, verzint duizend rechtvaardigingen om terug te keren naar de oude patronen. Op dit moment geven de meeste mannen het op. Op dit moment concluderen ze dat seksuele onthouding onmogelijk, onnatuurlijk en schadelijk is. Maar wat ze niet begrijpen is dat ze de meest kritieke fase van de transformatie doormaken, het moment waarop de opgebouwde energie de hogere bewustzijnskanalen begint te drukken, waardoor een compleet reorganisatie van het interne energiesysteem wordt afgedwongen. Het is alsof je een rivier dwingt zijn natuurlijke loop te veranderen. Er is weerstand, er is turbulentie, er is schijnbare chaos, voordat het nieuwe patroon zich vestigt. De Stoïcijnen noemden deze fase de duistere nacht van de seksuele ziel. Het is de periode waarin de beoefenaar zich verdeeld voelt tussen twee naturen, de lagere natuur, die hem naar onmiddellijke genoegens en instant bevrediging trekt, en de hogere natuur, die hem roept naar onontgonnen gebieden van persoonlijke kracht en transcendente vervulling. Het is de epische strijd tussen de man die je bent en de man die je kunt worden. Het is de uiteindelijke confrontatie tussen comfortabele middelmatigheid en ongemakkelijke grootsheid. Maar degenen die volharden door deze innerlijke storm ontdekken iets, buitengewoons. Seksuele energie. Wanneer deze niet wordt verspild, transformeert letterlijk de chemie van de hersenen. Neurotransmitters beginnen op hoger frequenties te werken. Dopamine reorganiseert zich in meer geavanceerde patronen. Serotonin stabiliseert zich op optimale niveaus. En stoffen zoals oxytocin en vasopressin beginnen te worden geproduceerd in hoeveelheden, die bewustzijnstoestanden creëren, die zelden door de meeste mensen worden ervaren. Op dit moment begint de man diepe veranderingen in zijn waarneming van de realiteit te bemerken. Kleuren lijken levendiger, geluiden scherper, smaken intenser. Zijn intuïtie verserpt zich bijna bovennatuurlijk. Hij begint mensen en situaties te voelen met een nauwkeurigheid die hem verrast. Zijn geheugen wordt scherper, zijn concentratievermogen vermenigvuldigt zich. Zijn fysieke energie neemt toe zonder schijnbare logische verklaring. Het is alsof een sluier van zijn ogen is verwijderd, waardoor dimensies van het bestaan worden onthuld, die er altijd al waren, maar onzichtbaar bleven voor het bewustzijn, dat was verdoofd door de constante verspilling van de levenskracht. Leonardo da Vinci kende dit geheim. Daarom kon hij met de ene hand schilderen, met de andere schrijven, vliegende machines in zijn geest ontwerpen en tegelijkertijd complexe wiskundige problemen oplossen. Zijn seksuele energie bewaard en getransmuteerd, voedde tegelijkertijd meerdere centra van genialiteit. Tesla kende dit geheim ook. Daarom kon hij complexe machines in zijn geest visualiseren, ze mentaal testen, modificeren en verbeteren, voordat hij ze fysiek bouwde. Zijn geconcentreerde vitale energie transformeerde zich in wetenschappelijke helderziendheid. Isaac Newton bracht jaren van zijn leven door, in bijna absoluut celibaat, en het waren precies deze jaren, die zijn meest revolutionaire ontdekkingen opleverden. Toen hij zich uiteindelijk romantisch betrok, daalde zijn intellectuele productiviteit dramatisch. Toeval? Onmogelijk. Gandhi, die een hele natie revolutioneerde door de kracht van zijn aanwezigheid en zijn woorden, beoefende brahmacharya, bewuste seksuele onthouding, als fundamentele basis van zijn persoonlijke kracht. Hij wist dat elke druppel seksueel verspilde energie een druppel minder revolutionaire kracht was. Deze mannen begrepen iets dat onze hyperseksualiseerde maatschappij weigert te erkennen. Er bestaat een direct verband tussen seksuele continentie en gemanifesteerde genialiteit. Niet omdat seks slecht of vies is, maar omdat seksuele energie de krachtigste van alle menselijke energieën is,
en wanneer deze constant wordt verspild, opereert de man altijd onder zijn maximale potentieel. Het is alsof je probeert een rasse auto te besturen met de tank altijd bijna leeg. Je kunt de bestemming bereiken, maar je zult nooit de ware snelheid van de machine ervaren. Compulsieve masturbatie, en weg naar zelfverwerkelijking of zelfvernietiging. Compulsieve masturbatie is bijzonder destructief voor de ontwikkeling van persoonlijke kracht, omdat het slechtste van twee werelden combineert, de verspilling van levenskracht en de versterking van mentale patronen van instant gratification en realiteitsvlucht. Wanneer een man compulsief masturbeert, verliest hij niet alleen zaad, hij traint zijn brein om bevrediging te zoeken, via neurochemische shortcuts, om de echte uitdagingen van het leven te vermijden, via kunstmatige genoegens, en om echte verwezenlijkingen te vervangen, door masturbatiefantasieën. Het resultaat is een geleidelijke aftakeling van de wil, discipline, het vermogen om gratificatie uit te stellen en vol te houden bij obstakels. De man met een masturbatieverslaving wordt geleidelijk een man die verslaafd is aan gemak. Hij verliest het vermogen om weerstand te bieden, frustraties te overwinnen en lange termijn projecten op te bouwen. Zijn geest wendt aan de snelle oplossing, aan onmiddellijke verlichting, aan moeiteloze bevrediging, en deze mentale kenmerken strekken zich uit tot alle gebieden van zijn leven, relaties, carrière, gezondheid, levenseinde. Maar wanneer een man besluit deze vicieuze cirkel te doorbreken en zijn seksuele energie te gaan bewaren, begint hij een proces van neurologische herstructuring, dat zijn brein letterlijk herprogrammeert voor excellentie. De discipline die nodig is om seksuele impulsen te weerstaan, versterkt alle andere vormen van discipline. Het vermogen om seksuele bevrediging uit te stellen, ontwikkelt het vermogen om elke bevrediging uit te stellen, ten behoeve van grotere doelen. De kracht om nee te zeggen tegen de verlangens van het lichaam, ontwikkelt de kracht om nee te zeggen tegen alles wat niet in lijn is met zijn visie op persoonlijke grootsheid. Daarom omvatten alle grote systemen voor menselijke ontwikkeling, van de oudste esoterische tradities tot de modernste militaire trainingsmethoden, een vorm van seksuele discipline als fundamenteel onderdeel. Niet uit puritanisme of moraliteit, maar omdat ze erkennen dat beheersing over seksuele energie de basis is van alle andere beheersing. De man die zijn seksuele impulsen niet kan beheersen, kan niets in zijn leven echt effectief beheersen. De Stoïcijnen noemden dit het innerlijke rijk, de absolute beheersing over alle aspecten van de eigen natuur. Voor hen kon een man pas echt vrij worden genoemd, wanneer hij geen slaaf was van enig verlangen, wanneer hij bewust kon kiezen, wanneer en hoe hij zijn krachtigste energieën tot uitdrukking kon brengen. Deze innerlijke vrijheid was de basis van alle andere vrijheden, politiek, economisch, sociaal, spiritueel. Wanneer je je seksuele energie lange tijd bewaart, gebeurt er iets buitengewoons in je persoonlijke energieveld. Je ontwikkelt wat de ouderen animomagnetisme noemden, een aanwezigheid die mensen van natuur aantrekt, een onzichtbare kracht die ervoor zorgt dat anderen bij je willen zijn, je leiding willen volgen en je woorden willen vertrouwen. Dit magnetisme heeft niets te maken met uiterlijk of aangeleerde sociale vaardigheden. Het is letterlijk een energetische uitstraling, die voortkomt uit de concentratie en verheffing van de levenskracht. Natuurlijke leiders, charismatische sprekers, inspirerende artiesten, visionair ondernemers, ze bezitten dit magnetisme allemaal in verschillende mate. En onveranderlijk, wanneer je hun biografieën diepgaand onderzoekt, ontdek je dat ze een vorm van bewuste beheersing over hun seksuele energie hebben ontwikkeld. Niet noodzakelijk absoluut celibaat, maar een bewuste en gedisciplineerde relatie met deze oorkracht. Bewaarde seksuele energie transformeert ook de kwaliteit van je gedachten radicaal. In plaats van verspreide,
oppervlakkige, reactieve gedachten, ontwikkel je geconcentreerde, diepe creatieve gedachten. Je geest stopt met werken in de overlevingsmodus en begint te werken in de creatiemodus. Je stopt met reageren op externe prikkels en begint interne realiteiten te genereren. Je stopt met het passief consumeren van informatie en wordt een actief producent van inzichten. Deze mentale transformatie weerspiegelt zich onmiddellijk in je vermogen om resultaten in de buitenwereld te manifesteren. Projecten die eerder onmogelijk leken, worden stimulerende uitdagingen. Doelen die eerder angst veroorzaakten, worden spannende avonturen. Mensen die je eerder intimideerden, worden kansen voor connectie en invloed. Je verandert letterlijk van vibratieniveau en de wereld om je heen begint te reageren op deze nieuwe frequentie. Maar misschien is de diepste transformatie wel spiritueel. Wanneer je je seksuele energie bewaart en transmuteert, herverbied je je met heilige dimensies van het bestaan, die de moderne samenleving ons heeft doen vergeten. Je ontdekt opnieuw dat je lichaam niet alleen een verzameling organen en biologische systemen is, maar een tempel van kosmische krachten. Je realiseert je dat je seksualiteit niet alleen een voortplantingsinstinct is, maar een bewuste deelname aan de scheppende kracht van het universum zelf. De oude initiatie-mysterieën bevatten altijd diepgaande leringen over de transmutatie van seksuele energie, omdat ze erkenden dat dit de sleutel was tot werkelijk spiritueel ontwaken. Niet het oppervlakkige emotionele ontwaken dat kenmerkend is voor veel moderne religies, maar het echte ontwaken, de activering van slapende potentialen in het menselijk bewustzijn, het openen van perceptiekanalen die de 5 fysieke zintuigen overstijgen, het vermogen om gelijktijdig te opereren in meerdere dimensies van de realiteit. Wanneer een man zijn seksuele energie volledig beheerst, wordt hij letterlijk een kanaal voor hogere krachten. Zijn woorden dragen kracht, omdat ze voortkomen uit een plek van innerlijke kracht. Zijn acties kenneren onevenredige resultaten, omdat ze worden gevoed door een geconcentreerde energie die de meeste mensen verspillen. Zijn aanwezigheid inspireert en transformeert, omdat hij een kracht uitstraalt die iets dieps in de ziel van wie dan ook raakt. Het is deze transformatie die gewone mannen scheidt van buitengewone mannen. Niet aangeboren talent, niet geluk, niet familiecontacten of sociale privileges, maar het vermogen om bewust de krachtigste kracht van de menselijke natuur te kanaliseren voor verheven doelen. Het is het verschil tussen leven als een intelligent dier gedreven door instincten en impulsen en leven als een belichaamd, goddelijk wezen in staat om de realiteit te vormen door de geconcentreerde kracht van de bewuste wil. De weg is niet gemakkelijk, het vereist het opofferen van onmiddellijke genoegens ten gunste van hogere voldoening. Het vereist discipline, wanneer de hele maatschappij permissiviteit predikt. Het vereist eenzaamheid, wanneer menigten oppervlakkige gezelschap bieden. Het vereist geduld wanneer alles om je heen hectisch versnelt. Maar voor hen die volharden, die de stormen van innerlijke transformatie doorstaan, die de verleidingen van comfortabele middelmatigheid weerstaan, is de beloning het ontweken van krachten, waarvan de meeste mensen zich niet eens bewust zijn. Stel je voor dat je elke ochtend wakker wordt met een vitale energie die door elke cel van je lichaam pulseert. Stel je voor dat je een zo intense mentale helderheid hebt dat complexe problemen loke puzzels worden. Stel je voor dat je een zo magnetische aanwezigheid hebt dat mensen zich van natuur aangetrokken voelen om naar je woorden te luisteren en je leiding te volgen. Stel je voor dat je toegang hebt tot zo hoge niveaus van intuïtie dat je dingen weet zonder ze rationeel te hebben geleerd.
Stel je voor dat je een zo ontwikkelde wilskracht hebt dat geen enkel extern obstakel je van je belangrijkste doelen kan afleiden. Dit is geen fantasie of motiverende overdrijving. Het is de natuurlijke staat van de man die zijn seksuele energie bewust bewaart en transformeert. Het is wat alle grote mannen uit de geschiedenis hebben ontdekt en in hun leven hebben toegepast. Het is het best bewaarde geheim van menselijke excellentie, verborgen in het volle zicht van een maatschappij die bevrijding heeft verward met vrijlating, die echte macht heeft ingeruild voor vluchtig genot, die authentieke transformatie heeft vervangen door instant bevrediging. Het bewaarde zaad is werkelijk de brandstof van Genieën, niet omdat het magische ingrediënten bevat, maar omdat de bewaring ervan een complete reorganisatie van het menselijke energiesysteem afdwingt. Het is als het afdammen van een krachtige rivier. Het opgehoopte water genereert een druk die gigantische turbines kan aandrijven, hele steden kan verlichten, landschappen kan transformeren. Wanneer je je seksuele energie afdamt, genereert het een interne druk die bergen van onmogelijkheden kan verplaatsen, onontkonnen gebieden van het bewustzijn kan verlichten, het landschap van je persoonlijke realiteit volledig kan transformeren. En hier komen we bij de uiteindelijke paradox, bij de waarheid die alle technieken en methoden oversteigt. De man die zijn seksuele energie werkelijk beheerst, is niet degene die het onderdrukt uit angst of dogma, maar degene die het zo diep begrijpt, dat hij bewust kan kiezen wanneer, hoe en met wie hij het tot uitdrukking brengt. Hij is geen slaaf van onthouding, noch een slaaf van toegeeflijkheid, hij is de absolute heer van zijn eigen natuur. Deze beheersing komt niet door strikte regels of externe disciplines, maar door een steeds intimere en bewustere relatie met de krachten die in je werken. Het komt door het begrip dat je niet je verlangens bent, je niet je impulsen bent, je niet je dwangmatigheden bent, je bent het bewustzijn dat observeert, dat kiest, dat deze energieën stuurt naar waar ze het beste kunnen dienen aan je evolutie en je bijdrage aan de wereld. De ware stoïcijnse man is niet degene die zijn natuur ontkent, maar degene die het overstijgt door begrip. Hij weet dat alle seksuele energie vermomde creatieve energie is, dat elke lichamelijke impuls een kosmische oproep is om bewust deel te nemen aan het oneindige proces van universele schepping. Wanneer hij zijn zaad bewaart, doet hij dat niet uit morele verplichting, maar uit liefde voor de grootsheid die hij kan manifesteren, wanneer deze energie wordt gekanaliseerd naar zijn hoogste potentialen. Jouw reis van seksuele transmutatie begint met een simpele keuze, maar die buitengewone moed vereist, de keuze om te stoppen met het verspillen van de kracht die je in een reus zou kunnen veranderen. Het begint met de erkenning dat elk moment van instant bevrediging dat je kiest, een moment van toekomstige grootsheid is dat je opgeeft. Het begint met het diepe begrip dat je in jezelf een energie bezit die werelden kan verplaatsen, maar dat je ervoor kiest om het alleen te gebruiken om je eigen hand te bewegen in repetitieve en lege gebaren. De macht ligt in jouw handen, letterlijk. De keuze is aan jou absoluut. Het moment is nu onvermijdelijk. Je kunt doorgaan met leven als nog een gewone man, dagelijks de kracht verspillend die je uitzonderlijk zou kunnen maken, of je kunt vandaag nog beginnen met het ontdekken wat het werkelijk betekent om een man te zijn in de hoogste zin van het woord. Een man die niet wordt gedreven door impulsen, maar die energieën met een doel beweegt. Een man die geen gemakkelijke genoegens zoekt, maar duurzame voldoening opbouwt. Een man die zijn potentieel niet verspilt aan vluchtige momenten, maar macht accumuleert voor permanente veroveringen. Het bewaarde zaad is werkelijk de brandstof van Genieën, omdat het de bewuste transmutatie vertegenwoordigt van de meest primitieve kracht in meer verfijnde macht, van de meest basale impuls in hogere creativiteit, van de meest dierlijke behoefte in meer goddelijke capaciteit. Wanneer je dit niet alleen intellectueel maar visceraal begrijpt, wanneer je het in elke wezel van je wezen voelt,
Wanneer je het in elke keuze van je dag leeft, dan ontwaak je tot een dimensie van mannelijkheid, die maar weinig mannen in onze tijd leren kennen. En in dit ontwaken ontdek je dat je niet alleen zaad hebt bewaard, je hebt genialiteit gekregen. Je hebt niet alleen impulsen gecontroleerd, je hebt potentialen vrijgemaakt. Je hebt niet alleen discipline geoefend, je hebt goddelijkheid opgebouwd. De brandstof van Genieën was altijd al in jou aanwezig wachten tot je genoeg moed had om te stoppen met het verbranden ervan in strovuurtjes en het te gaan gebruiken om sterren van prestaties aan te steken die toekomstige generaties zullen verlichten.